He don't bedenken. Ja, dat gaat niet. Maar die meesten hebben nog. Ja, die gaat echt weg. Ja. Ja, meester, die komt hier. Help eens even. Ja, die gaat hier niet. Nee, dat is net een jongen. Ja. En kom je heen? Kan je wel lezen? Kom je achteruit? Barbecue. Vandaag brengen we even kort. Nou, super. Wist je knoop? Ja, nee dan. Mooi hè? Kun je dat rondvaartbootje net even op een sleper nemen? Die zit vast. Zit ver. Zit ver. Ja, ja. Ik weet er niks aan. Ik had het. De hele kaart van mij. Vier kaarten voor de 4 kaarten voor de. Ja, dat is mooi. Parasol. Ja, jammer guys. Hey, stappen! De slijboot! Zit je hier alleen niet bent, dan maar de vleugel is leider van ons. Ja, komt er weer. Steeds mee. Hier. Dit is voorpijs. Ja, maar we hebben het erop. Dat is goed. Hij trekt een stund naar beneden. Dat is wel wat. Ja, komt dat
dat te maken heeft? Dank Herman. Ja. Ja, proost. Jouw biertje? Oh, ja. Weet ik net. Dat weet je hoor. Ja, goed deel ja. Ja, je er al? Ja. Feliciteren dan. Weet je wat leuk is?